keer heb ik een video voor jullie over hoe je je tassen kunt verzorgen. En waarom? Nou, er kwamen best wel veel vragen destijds over onze Mulberry Stash video. Met hoe hou je die tassen mooi natuurlijk. Ze zijn natuurlijk best wel duur. Het is ook belangrijk dat je ze goed verzorgt. Kun je eigenlijk zeggen over de tas dat je hem verzorgt? Het is geen kat natuurlijk. Maar je snapt wat ik bedoel. Nou, ik heb hiervoor deze tas eventjes die ik ga gebruiken in de video. Dit is mijn Mulberry Suffolk in Emerald Green. En ik zal jullie eerlijk wat bekennen. Dit is de tas die ik het langste heb van mijn Mulberry tassen. En die heb ik dus nog nooit goed ingesprayed. Echt schandalig van mezelf. Want het is glad leer. Je ziet er best wel veel op namelijk. Dus ik ga jullie vandaag laten zien hoe je dat eigenlijk moet doen. Als je het netjes wil doen. Nou, toevallig heb ik nu gezegd een designer bag in de titel. Maar je kan natuurlijk gewoon met elke willekeurige tas doen die van leer is. En dan heb je niet eentje van leer. Zijn er genoeg sprays voor suède tassen ook verkrijgbaar. Wij kregen toen destijds bij Mulberry zelf een goedje ervoor. Dit is van het merk Colonial, als ik het goed zeg. Colonial. En ze hebben daar dus een gel van. Maar ze hebben ook een spray, deze. En die spray, ja, die zou je eigenlijk kunnen beschouwen als iets wat je tussendoor even doet om het nog eens extra weer te beschermen. Maar als je het echt hebt over echt goed beschermen en goed schoonmaken, want je tas wordt toch vies als je hem vaak gebruikt, dan moet je toch echt wel deze leergel gebruiken. Dus wat je eerst doet is je pakt eigenlijk een vochtig microvezeldoekje, gewoon met licht lauw water ongeveer. En daar ga je mee eerst al het vuil van de tas verwijderen. Ik gebruik altijd een beetje zo'n microvezeldoek van de Action bijvoorbeeld, met een beetje ronddraaiende bewegingen. Dan is die in ieder geval schoon. En wat je daarna doet is, dan pak je een andere droge microvezeldoek en op de ene helft doe je een beetje van het spul van de Colonial Leather Gel. En dan ga je heel je tas dus daarmee bewerken. Ik begin altijd een beetje met de flap aan de bovenkant. Die doe ik altijd eerst. En de hendel doe ik als laatste. Omdat ik de hendel, daar hou ik hem de hele tijd aan vast. Dat vind ik zelf makkelijk. Dus eerst de flap. Dan doe ik de voorkant een beetje. De achterkant. De zijkanten. De onderkant. En als laatste doe ik altijd de hendel. Nou, dat laat ik altijd heel eventjes drogen. Nou, wat je ook niet moet vergeten en wat je wel snel kan vergeten is het invetten van de stiksels van een tas. Want die kunnen scheuren, zeker als je hem heel vaak gebruikt. Natuurlijk is het best wel een dure tas, dus ik ga ervan uit dat het heel goed gestikt is. Want eerlijk gezegd, ja, deze tas heeft nog geen één beschadiging en ik gebruik hem echt wel vaak. Dus vet die ook eventjes goed in. Nou, daarna laat het heel eventjes drogen, ongeveer een minuut of 10 zoiets. En dan pak ik een microvezeldoek die droger is. En daarmee ga ik zeg maar een beetje buffen, zoals ze dat noemen. Dus daarmee ga ik dan weer rondjes draaien om gewoon te zorgen dat de leer goed verspreid wordt. Dat het meeste leer wat eigenlijk te veel op zit, of leergel bedoel ik, wat te veel op zit, dat er weer een beetje afpoets. Voor suède, want je hebt als tassen die bijvoorbeeld half leer zijn, half suède, heb je zo'n speciale suède borstel. Daarmee kun je het heel mooi buffen. Dat is wel belangrijk bij een tas als je wil dat die mooi is. Want suède heeft wel eens de neiging om een beetje kaal te worden. Nou, als je dan klaar bent, dan doe ik zelf altijd nog even de hardware. Dus in dit geval het goud. Dit is van goud. Dat poets ik even op met een doekje, want wordt altijd een beetje vies. Dat doe ik trouwens altijd heel regelmatig even met mijn jas of zo, want dat wordt toch altijd een beetje vlekkerig. En op het einde, als het dan goed droog is, de gel, dan spray ik dus deze spray eroverheen. Want ja, dat is gewoon net even een extra laagje. En dan is het in ieder geval weer helemaal mooi en beschermd. Mocht je nou echt je tas even heel goed schoon willen maken, pak even het hulpstuk van een stofzuiger erbij. Die heb je speciaal voor meubels. Zet de stofzuiger dus heel laag. En zuig even de tas een beetje netjes uit aan de binnenkant. Want het gaat behoorlijk kruimelen. Daar heb ik zelf ook best wel last van. En dan is die pas echt schoon. Nou, hoe vaak moet je het nou eigenlijk doen? Ja, ik heb net al opgebiecht dat ik dus deze nog nooit heb ingevet eigenlijk. Dus vandaag wel. Hè? Props voor mezelf. En hoe vaak zou je het doen? Ik zou denken eigenlijk officieel dat ik... Nou ja, het ligt dan ook aan hoe vaak je de tas gebruikt. Maar ik zou de gel misschien 2 keer op een jaar doen. Dus 1 keer in het half jaar ongeveer. En deze spray, deze doe ik trouwens wel regelmatig. Omdat het gewoon heel snel is. Je spreekt zo even snel je tas in. Zeker als het weer gaat regenen, bijvoorbeeld met de herfst. Dan spreek ik altijd wel zeker 1 keer per maand even snel mijn tas in. Dat is echt geen werk. Even een minuutje werk en dan even drogen. Dus deze, de spray zou ik gebruiken bijvoorbeeld 1 in de 2 maanden. Of 1 in de maand als je hem heel vaak gebruikt. Want zo zorg je wel voor dat de waterdruppels niet erop blijven liggen. Trouwens, als het regent, dat heb ik van Mulberry zelf ook gehoord. Zorg ervoor dat je altijd wat tissues in je tas hebt zitten. Want ze schijnen toch niet echt mooier erop te worden als er heel veel regen en water op valt. Dus als je dan even ergens naar binnen stapt of zo, droog dan even een beetje snel hupsakee af met een tissue. Dan dat het meeste water eraf is.
Hoe je hem verder bewaart, als ik thuis ben, eerlijk gezegd, zet ik hem zelf bij me in de gang, gewoon op een rek. Maar officieel gezien zou het beter zijn als je hem in zijn stoffen zak bewaart. Je krijgt niet voor niks een dust bag, zoals het heet. En bewaar hem niet in de doos, want ik heb ook wel eens gehoord, als je dat doet, dat het leer juist kan gaan kraken, omdat het niet genoeg vocht krijgt, dat het te droog is in de doos. Dus bewaar hem eigenlijk in een stoffen zak om het stof tegen te gaan. Dan is dit hoe je de tassen officieel hoort onderhouden. Martien, fijn dat je voor jezelf een video hebt gemaakt. Dus als ik het weer eens vergeet, kan ik dit kijken en mezelf op mijn kop slaan. Dankjewel voor het kijken. Laat even weten of jij ook een leren tas hebt en hoe jij hem onderhoudt. En tot de volgende keer. Doei!